Nós está aqui na Fort Bakenburg, projeto que a comissão ano passado para hobby que a caia foi ensinança para dar possibilidade de via o projeto que de restaurar é forte que chega na sim certa habilidade para não poder entrar de seja opleiding mais leu ou para não vai trabalho pouco de trabalho. Esse projeto aqui está em cooperação com Holanda, Amsterdam, com Mariniers Kazerne aqui na Corsou, Amsterdam e Onderwijs, Cultuur en Wetenschappen de Holanda e Ministério junto a Poneceng e gente profissional disponível para pôr esse projeto aqui para nós jovens. Eta lo qual nos chama projeto de prevenção, prevenir para jovens tacana de nossa comunidade, sim preparação, prevenir para não cair em criminalidade, que nós ocasionar mais problemas em nossa comunidade, tanto para nós como para a família e outros na comunidade. Desde o projeto nasce aqui, nós logra hópicos, nós logra que nós hópicos tenham valor próprio novo, nós logra que nós tenham perspectiva nova de vida e nós logra que nós tenham trabalho. Por fim de luna aqui, com algum empresário, nós chegamos a acordo de cooperação, caminha na lotuma e jovem aqui de serviço. Então, assim aqui, nós que logra de vai, mas leu que certo monumento, assim, certo projeto, assim, se sabe que estava tryout, pilot project, tá purba para o que conosco por que tipo de projeto assim, que tipo de jovem assim aqui. Então, no futuro, nós lo que sigue, Holanda está para pedir verduurzaming. Essa que é uma palavra que nós chamamos, o projeto me ser duradouro, e não me se queda na pilot project. Pero o projeto está duradouro. Nosso problema grande de nossa comunidade é a finança. Agora aqui, Holanda sorge para uma grande parte, sintatura e finança para o pilot project aqui. Se nós queremos ajudar mais jovens a bom caminho, com o tipo de projeto, e nós temos bastante monumento que lo por restaurar assim, nós temos bom parte teórico de nossa universidade que pode sostener para compreender de quanto é importante para trazer projeto assim de herência cultural e na mesma história de nosso país. Nosso mestre de finanças, nosso presupuesto atual não logra de chegar para esse projeto que duradouro. Então, nós temos que lagar a lucende na Holanda passar que nós não estamos sendo para o projeto duradouro com nossa finanças atual de nosso presupuesto. Então, esperando que não compreender parte e seguir dando aporte financeiro para sobre, senão é que na o trajecto que só com o pilot project. Het is in de eerste plaats een mooie plek, dus ik hoop dat in de toekomst ook veel mensen naar deze plek toe zullen komen. En die wordt zo mooi gemaakt omdat die hier wordt opgeknapt. En dat opknappen heeft dan ook nog een dubbel doel, want het is ook een project om jongeren te leren om te werken. En dat begint natuurlijk met op tijd komen, goed samenwerken, luisteren naar kritiek en accepteren dat er iemand de leiding heeft. Maar vervolgens ook vaardigheden. Dus ik heb net jongens bezig zien met stukwerk en met kappen, met houtwerk. En, dus die kant eraan is ook nog heel mooi. Een kritische vraag. Verduurzaming houdt in dat er financiële middelen moeten zijn bij de lokale regering. De lokale regering heeft het moeilijk. Hoe gaan we de verduurzaming van deze projecten garanderen? Nou, het mooie is dat ik heb begrepen dat dit project ook door de regering wordt doorgezet. En dat lijkt me ook een heel goed initiatief. Want uiteindelijk op de lange termijn win je ook gek genoeg geld terug als je zorgt dat mensen op het goede pad blijven. En dat ze iets leren en uiteindelijk ook kunnen bijdragen aan de samenleving. Dus uiteindelijk rendeert het. En ik denk dat het een hele verstandige investering is. Je investeert uiteindelijk in jeugd en in het cultureel erfgoed van het land. En een andere lastige vraag. Usona die heeft geld over, omdat de projecten op bureaucratische manier niet zijn aangekaart of laat zijn aangekaart op het bureaucratisch systeem in de Usona. Wat is de bedoeling om het geld blijft bewaard of dat het wordt ingestoken in de projecten? Hoe gaan wij dat regelen? Ik weet niet hoe dat met dit project zit. Ik heb begrepen dat dit project wordt doorgezet. Met de USONA-gelden op een gegeven moment lopen die gelden af. We zijn met de regering van Curaçao in gesprek of we die nog op een andere manier zouden kunnen inzetten voor de veiligheid van het land of voor kinderrechten of voor andere belangrijke onderwerpen. Nou, we kunnen even daar gaan kijken. Is dat leuk? Met mensen? Maar dat het echt geconserveerd wordt. En dat betekent dus dat je niet opnieuw gaat pleisteren, maar gewoon de gaten en de problemen, die zet je dicht. En de rest laat je gewoon zoals het is. En zodat het oude karakter ook behouden blijft.
Dat is het belangrijkste hiervan. En dat gaat dus niet tot later weer over. Nee. We proberen het zo min mogelijk te doen. Nou, dit is waarschijnlijk 19e eeuws. En dit wordt gedaan onder leiding van een restauratieaannemer en met waar hij werkzaam is. Om het toch heel veel antwoord te moeten doen. Ja. Dit zijn wel allemaal beschermde monumenten wat je hier ziet. Ja. Dus dat betekent dat er heel voorzichtig mee omgegaan moet worden. Ja.